professor Snuip-Snot van de beste boord. Hey, de maai die snor de snut. Wat vindt er nou weer uit? Professor Snoort rent naar de brievenbus van de bisteboorta. Zullen we het inzetten? Hij steekt de kniepoort erin. Ja. Een kranten en een deftige kaart. Van waar zou die wezen? Oh, wacht eens, even mijn bril opzetten, dan kan ik het beter lezen. Er staan letters op, deftige letters. Is dat? Oan professor Snoort, de beste uitvinder van Friesland. Dat ben ik. De kaart is van professor Snoort. Hij draait de kaart om. Hé, er staat nog meer. De knapste uitvinders van een hele vraat komen bij elkaar. In Ljouwert. Het staat hier op de kaart. En ik mag er ook in, hè? De professor draaft naar de orenbisten van de bisteboord. Hey. Ze maakt het alle hier weten. Romke de Mol, Pieter Patat, Titus Trompet en Vetje Vieter vanzelfs. Ze vinden het heel mooi van de professor. Oh, het is mooi al. Oh, wat moet ik aan? Ik kan net maar die vieze uitvindersjas op stap. Wat zullen die oren uitvinders wel net van mij denken? Oh, hoe moet dat nou? Professor Snoort gaat voor de spiegel staan. Hij beschut hem zelfs van alle kanten. Bah, wat ziet hij er gewoon uit. Het hier is gewoon. En de stut is gewoon. Zijn pootjes ben ik niet het bijzonders. Hij is alles gewoon aan hem. De professor zak het op een krukje del. Oh, die orenuitvinders die binnen vers net zo gewoon als mij. Ik kan beter maar thuis blijven. Kop op, professor. Kom er eens van die kruk af. Vetje Vieter neemt professor Snoor bij de arm en loekt hem haar winkeltje in. Ja, doe maar. Wat wil Vetje nou? Zit er maar toe. De professor mat voor de spiegel zitten. Zo. Voor een tafel met al je potjes verven en kwasten. Vetje docht hem een skelk om een nekken. Zo. Ze maken het maar een Stel grote zitten. strik op een reeg vast. Ik zal een krize uitvinder van jouw meidje Snoort. Rusjen, waar zal ik mij beginnen? Het hier, ja, dat kan wel een kleur ha. Ho. Wat was dat dan waar, Vetje? Ik wil geen krootjes in het hier, hè? Dan liet ik wel een poedel. Wacht je nou maar op, professor. Laat mij maken wurren. Ik meid jou hier mooi bruin. Dat stiert hartstikke deftig en apart. Ja. Rust even zien, waar hij ik nou die tube met die bruine verven? Ja, ik ga hem al. Vetje neemt een potje en knipt in de tube. Een grauwe straal bruin gwort rent in het potje. Maar een stokje reed ze erin om. Wel 2 minuten lang. Dan neemt ze een flesje met grieskwart. En liet het ek in het potje rennen. Zo, kennen jou even rieden, professor? Oh, ja, zeker. Het moet goed terugkomen, hè? Oh, ja, wist. Ik moet even een nieuwe hierkamer opheljen. Ben je zover? Oh, goed. En voort is Vetje Vieter. De professor riet in het potje om. Oei, jakkes. Denkt er. Wat zag dat er vies uit? Het leek het wel drek. Het had ik zo'n nuivere kleur. Zo zien hier daar wel mooi van worden. Hij zet het potje op het tafeldel. Hij rent heen en weer. Dan zit er wen uit het potje. Hij roekt erom. Oh, het stonkt echt nog. Ik weet het net. Wacht, ik zal Vetje een beetje helpen. Ik strui wat uitvinderspoeier in het potje. Dan wordt de kleur van het hier volle mooier. Zo, kou wat in het potje straaien. Zo, kou weer op een stoel. Vetje hoort het net te weten. Zoer Vetje daar wel mee helpen, hè? Morgen zullen we het weten.